De kaartjes voor de tongenreep en de ijsbaan worden volgend jaar duurder. De gemeenteraad stemde hier gisteren mee in. Maar er komen geen aparte tarieven voor de niet-Eindhovenaren. Iedereen betaalt straks evenveel. De losse kaartjes voor het zwembad gaan van €8 naar €8,50 en de ijsbaan van €6 naar €6,50. De abonnementen stijgen met €8 en de speciale tarieven voor de 55-plussers gelden straks alleen nog maar voor de 65-plussers. De 55-plussers vissen ook al achter het net bij het gratis busvervoer. Het burgerinitiatief van actiegroep De Grijze Panthers kreeg gisteren niet voldoende steun van de raad.